De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Johannes. Lof zijt u Christus. Op de eerste dag van de week kwam Maria Magdalena vroeg in de morgen, het was nog donker, bij het graf en zag dat de steen van het graf was weggerold. Zij liep snel naar Simon Petrus en naar de andere, de door Jezus beminde leerling, en zei tot hen: ze hebben de Heer uit het graf genomen en wij weten niet waar zij hem hebben neergelegd. Daarop gingen Petrus en de andere leerling op weg naar het graf. Zij liepen samen vlug voort, maar die andere leerling snelde Petrus vooruit en kwam het eerst bij het graf aan. Voorover bukkend zag hij de zwachtels liggen, maar hij ging niet naar binnen. Simon Petrus, die hem volgde, kwam ook bij het graf en trad wel binnen en zag dat de zwachtels er lagen, maar dat de zwijdoek die zijn hoofd had bedekt niet bij de zwachtels lag, maar ergens afzonderlijk opgerold op een andere plaats. Toen ging ook de andere leerling, die het eerst bij het graf was aangekomen, naar binnen. Hij zag en geloofde, want zij hadden nog niet begrepen hetgeen er geschreven stond, dat hij namelijk uit de doden moest opstaan. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Dierbare broeders en zusters, ik heb een goed nieuws voor u op deze eerste zondag van Pasen. Het goed nieuws hebben we zojuist in het evangelie van deze zondag gehoord. Het graf was leeg. De steen voor het graf was weggerold. Dit nieuws heeft de geschiedenis en ons leven en mijn leven veranderd. Daarom beginnen we deze zondag met dit prachtig nieuws dat de dood is overwonnen. Zalig Pasen, proficiat dat u gelooft in Christus, dat wij vandaag deze vreugde kunnen samendelen met elkaar. Want de dood is overwonnen, het graf is leeg. Christus heeft de macht om de steen voor het graf van ons leven, van onze problemen, van onze moeilijkheden, van onze zorgen, van de zorgen van het afgelopen coronajaar, van onze zieken, van onze overledenen, om dat graf weg te rollen, de steen weg te rollen voor het graf en ons te doen delen in zijn verrijzenis. En daarvan zijn we getuigen. Dat hoorden wij op deze zondag ook in de eerste lezing. In de Handelingen van de Apostelen zeggen de apostelen samen met Petrus dat Christus aan uitverkoren getuigen is verschenen aan ons die met hem gegeten en gedronken hebben nadat hij uit de doden was opgestaan. En dat ze de opdracht hebben gekregen dit aan het volk te prediken en te getuigen dat hij, Christus, de door God aangestelde rechter is over levenden en doden. Van hem leggen alle profeten getuigenis af. En ook Petrus met de apostelen, zoals we hoorden in het evangelie, met Johannes, de door Jezus beminde leerling, met Maria Magdalena, kregen deze opdracht om getuigen te zijn van de verrijzenis. En we hoorden ook nog dat Maria, een van de vrouwen, was een uitverkoren getuige om de eerste getuige te zijn van de verrijzenis. Ze mocht als eerste een verschijning van de engelen ontvangen. Ze was daar met andere vrouwen. Ze waren gekomen naar het graf om te rouwen. En ze werden opgeschrikt door een aardbeving en door deze gebeurtenissen van de steen die was weggerold voor het graf. En ze durfden niet naar binnen te gaan. Ze durfden niet te kijken. Ze waren bang. Ze konden het niet begrijpen. Ze konden niet geloven. Maar zij kregen de opdracht, dat vertellen ons de evangelisten, om naar de leerlingen te gaan en ze te vertellen dat Jezus verrezen was. En zo kwam Petrus en Johannes bij het graf, gingen naar binnen, zagen en geloofden. Vandaag worden wij allen, u ook als u thuis bent, uitgenodigd om met Petrus en Johannes en Maria naar het graf te gaan kijken en te zien dat het graf leeg is. Het graf dus ook van onze dood, van onze angsten, van onze problemen. Het graf dat wij ook vaak ervaren hebben in ons leven, zeker in het afgelopen jaar. Vandaag worden we uitgenodigd om te zien en te geloven. En het is een genade uiteraard. Het geloof is een genade die wij
ontvangen ook van de kerk. Ook door vandaag naar dit evangelie te luisteren. Ik nodig u uit om deze blijdschap met mij te delen. Met de gehele kerk. En in deze paastijd aan iedereen, aan uw familieleden, aan uw vrienden, aan uw kennissen, aan uw collega's, aan de mensen die we op straat tegenkomen, te vertellen dat hij werkelijk verrezen is. Met deze groet van Pasen, Christus is verrezen, hij is waarlijk verrezen. Ja, en daarvan zijn we getuigen. Maria Magdalena en de andere vrouwen, Petrus en Johannes, werden de eerste getuigen van de verrezenis en ze hebben ervan verteld aan iedereen. En het is ook onze roeping vandaag om dit, zeker in het coronajaar, aan iedereen te verkondigen. Dat de dood is overwonnen, dat Christus macht heeft om ons te doen verrezen, om ons een nieuw leven te schenken. Ja, ze hadden nog niet begrepen wat er geschreven stond, dat hij uit de doden moest opstaan. Er was een tijd nodig. Christus heeft ook tijd en geduld gehad met de leerlingen, de tijd gegund om dit te begrijpen. En ze zullen pas met Pinksteren daadwerkelijk begrijpen dat hij verrezen was. Ook wij beginnen vandaag een paastijd tot en met Pinksteren, waarin we de kans kregen om Jezus verrezen te zien, zodat wij hem daarna ook aan de hele wereld kunnen verkondigen. Zalig Pasen, proficiat en een mooie paastijd voor u allen.